Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan wij naar een persconferentie van staatssecretaris Solt Sabo. Dat gaf hij afgelopen vrijdag. En daar ging hij onder meer in op zijn aanstaande reis naar Curaçao en Aruba. Hij bezoekt van 8 tot en met 11 april Aruba en Curaçao. En op Curaçao heeft hij ook onder meer een bezoek aan een innovatief bedrijf dat zich bezighoudt met drones. En laat dat nou net een van de hobby's van de staatssecretaris zijn, die uitlegde dat drones ook voor ons hier in de Cariben veel mogelijkheden hebben. Luister even naar de staatssecretaris. Voor de fijnproevers hier in deze call drones, dat is een van mijn hobby's. Omdat ik toch denk dat die een steeds belangrijkere rol krijgen in onze samenleving. Soms positief, soms iets negatiever. Ik zit meer aan de positieve kant te kijken als het gaat om gebruik van drones. Ook in de toekomst op de eilanden voor het verzenden van pakketten bijvoorbeeld. Maar ook voor healthcare activiteiten. En uiteindelijk ook voor transport van personen. Niet iedereen weet het in deze call, maar in 2018 vloog ik zelf al, toen ik nog in het bedrijfsleven zat, in China in een autonome drone. Dat is een ding waar je in gaat zitten zonder stuur en zonder remmen. En dan kan je ook op de eilanden van het ene naar het andere eiland vliegen. In ieder geval boven winds en ook beneden winds. En daartussenin is de afstand nog iets te groot. Maar ik zie dat toch als iets moois. Want we hebben natuurlijk de veerboten, dure verbindingen met vliegtuigen. En dit kan een mooi alternatief worden. En ik heb inmiddels ook met de ministers van Economische Zaken in Nederland en Infrastructuur en Waterschap hierover gesproken. Dat ik wil dat dit verder wordt geëxploreerd. Of dit mogelijk is om de komende jaren ook winds en benedenwinds als vervoersmiddel in te kunnen zetten. We zitten aan het begin van een proces. Je moet ook kijken naar certificering, het veranderen van wet en regelgeving. Dat betekent niet dat vandaag of morgen dit gaat lukken. Maar misschien wel leuk dat we wel kunnen kijken om spoedig ook pilots te starten op de eilanden. Om in ieder geval te laten zien wat de mogelijkheden zijn. Hij komt op 9 april aan hier op Curaçao. Dan zal hij onder meer een gesprek hebben met minister-president Gilmar Pik-Pisas. En ik vroeg de staatssecretaris, naar aanleiding van berichten van onder meer de partij D66 in Nederland en mevrouw Omaira Leeflang, oud-minister, die noemde de overwinning van de MFK een aantasting van de democratie. Ik vroeg de staatssecretaris hoe hij daarnaar kijkt. Staatssecretaris, u had het net al even over de overwinningswinst van de MFK op Curaçao. Die is heel groot. U heeft ook al gereageerd vorige week hierop gezegd, hè? Gefeliciteerd en het is een grote verantwoordelijkheid. Maar in de afgelopen dagen zijn er toch mensen die zorg hebben geuit vanuit de D66, maar ook vanuit de voormalige minister van de Antillen Omaira Leeflang. Die hebben het over een aantasting van de democratie, omdat één partij zo groot geworden is. Deelt u die zorgen? Nou, laat ik eerst een algemene opmerking maken. De inwoners van Curaçao die hebben hun eigen keuze gemaakt. En of ze voor een coalitie gaan dan wel voor één partij aan het eind van de dag. Die zo groot is geworden als nu, de partij MFK. Dat is hun keuze. In Nederland zeggen we altijd deal with it. Want dit is gewoon een nieuwe situatie waarmee we de komende jaren om moeten gaan. Maar dit betekent wel dat de nieuwe regering natuurlijk een grote verantwoordelijkheid heeft. Ook meneer Pisas, om te werken aan een goede toekomst voor de gehele bevolking van Curaçao. Dus voor iedereen die op het eiland woont. En dat betekent ook verder werken aan de afgesproken hervorming en het stellen van prioriteiten. Dus zorgen voor solide overheidsfinanciën, goed bestuur en investeren in de economie. Die 3 dingen komen iedere keer terug. En ik spreek de heer Pisas volgende week. Dus van mij kan in ieder geval een constructieve samenwerking blijven benadrukken. Maar nogmaals, dit is de keuze geweest van de bevolking van Curaçao en die dienen wij te respecteren. En een constructieve samenwerking, dat wil iedereen, denk ik wel.